Els Bakker, jij bent een van die gelukkige genomineerden, of niet? Ja, dat klopt, ja. Was ook zeer verbaasd en zeer vereerd dat ik bij de 6 beste zangeressen van Nederland zat. Dus ik hoop dat het lukt. Jij bent dus genomineerd als beste zangeres voor Buma NL. Ja. Hoe schat jij je kans in? Nou, ik schat mijn kans helemaal niet in, laat ik het zo zeggen. Ik ben al heel blij dat ik bij die 6 zit. Daar ben ik heel tevreden over. En alles wat er komt, komt er. En komt er niks, ben ik nog super tevreden. Nou, ik moet zeggen, ik zat in Oostenrijk toen ik het hoorde. En mijn plugster belde me op en zegt, weet je dat jij genomineerd bent? Ik zei, waarvoor dan in godsvredesnaam? Nou, de Buma NL beste zangeres van Nederland. Ik zeg, nou. Dus ik alles gelijk nakijken op internet en zo. Ja, dat is helemaal geweldig. Even denken hoor, Jolanda Zomer was genomineerd. Sineke, nou, die heeft het top gedaan vorig jaar natuurlijk. Monique Smit, Glennis Grace. En er was er nog iemand, Antje Montero. Dus Jolanda en ik hebben eigenlijk nog geen hit, de rest wel. Heb je iets met Oostenrijk? Nou, daar ben ik veel in Oostenrijk. En mijn moeder woont ook in Oostenrijk. En, dus we waren even van de zomer even op bezoek bij mijn moeder. En natuurlijk, de winter komt er weer aan. Dus dan gaan we weer op skiën en noem het maar op. De feestweek. Dus het zijn allemaal leuke dingen van de winter weer in Oostenrijk. Nou, ik hoop dit jaar nog een nieuwe plaat uit te brengen. Daar zijn we wel mee bezig. En verder ik laat het altijd maar een beetje gaan zoals het komt. En je kan het niet afdwingen. En ik vind het super dat ik hier bij Radio NL weer ben. En het is allemaal goed.